Well, hallo, we zijn hier vandaag in Manitoba bij een stad dat noemt zich Spruce Woods. We kunnen hier gaan. We hebben hier zeer fijne steg alweer gemerkt. Er is een trail wat we nu nemen, dat zijn 7 kilometer. Met alles top 119 zijn, maar we waren vandaag maar 7. En dat is vandaag niet zeer heet maar 15 graden warm. Dat is groot smakelijk. So, zijn we ons later. Okay, we're down here at Spruce Woods. And we're going down the trail here called Spirit Sands. It is beautiful. It's kind of cool today, 14 degrees Celsius. And it's very nice, not as hot. So we're taking the 7-kilometer trail. Some of it is sand, some is like this. It's beautiful, but it's going to look even more beautiful in the summertime. Thank you. Einer kann hier gehen und einer gleich die nächste Eiver, du hast aber da besperrt aber. Wir haben hier nicht über 2 Kilometer gegangen. Und wenn er so ein Rad, ich gerade das Schiefer Schobeln uitgehad, dann geht das ein bisschen schwer, aber das geht weg. Geht von der Säuerschein. Viel mehr das bloß daher aber Rübenk sagen, als von der Austern. Wir dachten, wenn hier ein bisschen gekickt wird, hier alle wen sieht. Okay, nu wil ik hier am Eiwand abgehen. Dat is zeer interessant. En dat is zeer fijn exercise. So. Nu wil ik zijn voor daar. Hey, caramba! Je wordt ook allemaal herkomen hier am Boeien ab, man, das ist dein Sohn. Dit wordt hier bald alle weg zijn. Okay, kom maar down. Nu word je nog eenmaal wezen wat je zit. Dat is hier nog een beetje strukkig, maar de zomer is hier alles zeer smakelijk. Plus dan is het zo ganz eigen heet. Maar ja, het is van der makkelijk maar 14, 15 graden warm, Celsius. Klein beetje windig. Zeer makkelijk. Nu kijkt man, nu zijn we hier waar een park. Spruce Woods, noemt zich dat. Daar eigenlijk gaan we afgaan en dan daar terug waar op. En dan gaan we ons de Welt hier bezien. Dit is niet de eng Welt, maar dat gaat van hier te zijn. Dan denk ik, omdat leidt desta sierra, l'otra sierra. Kijk maar dat. Zit hier maar zo vriendelijk. Zeer smak. Bij Spruce Woods, Manitoba. Klein gezien van Carberry. Als van de Oosteren. Dachten ze willen van helemaal checken wat ze hier hadden, wat God ons hier gemerkt had. Daar wordt een beetje aan de kant haft, dat han de beavers, dat han in dom gemerkt. Nu zijn we hier op de Spats. We hadden even 3 kilometer bij nu gegaan, manke boy hier. Nu willen we zijn 3 gaan. Zit hier zeer smak. Als je nog maar in Manitoba komt, hier moet je dat beleven. Het zit hier zeer smak te voet in de boy am Schwien. Dit zijn onze boy hier aan in Manitoba. Niks is Mexico, maar aan BC, maar we doen ons heel groot met deze humpels. Maar hier worden am hand trainen am rauf kruipen, daar wordt je klein dat weer een heel boy. Raak toe, kijk dat lezen want je wel. Hier is goed zijn, dit is een ganze boy. Wo die Israeliten mal hier gezeten haben, was ohne Boy wir mit der Osten da nicht knapp und nicht rauf können. Das ist bloß der reine Sohn, check dir mal das. Ich wünsch, wir haben so Sohn, das dort am Hof, aber sei Fan, der reine Sohn, check dir mal das. Hier bei Spruce Woods, Manitoba. Thank you. Da wollte ich wissen, wo ich hier auch Knopf abkomme.
Nu is einer hier so vast, nu wil we zijn op te komen. Ich will. Dat is ehrlich, ik heb niet met gemaakt, maar immer gaan. Dat is nu bis alles eine Sound. Schadlich für eine Exercise. Nu zijn we meest thuis. Het meest krijgt 9 kilometer gegaan van jou. Nu moeten we hier nog van deze steile trappen rauf. En dan daar zo lang oingen rauf. En dan daar wiet oingen door als je dan onze koeien parkt. En al bij ons hebben we Rübenk doorplaten. Maar dat heeft schijn gegaan. Heeft zeer smaak gegaan.